Hierdie plek, die draadkare, hoe ons ry in die pad. Dit laat ek voel is regtig. Ek stoot om, dat voel vir my, ek is agter die bestuur, wil ek ry en om. En dit ry nogal lekker. Dat is een verbeelding in die draadkar. Imagine yourself, je zit in een motor en zo je hem dan beheren. As hulle my talente raak sien, sal hulle my ook raak sien. Ons wil raak gesien word. 6 keer was ik al een champion. Toen voel ik er als een superhero. Ik is famous. Kijk het live, zo gevoel ik is famous. Hij draait aan mijn lachen. Zodra die mensen zeggen go, dat is go weg. Mijn competitie denk ik is Ravano. Maar dat is een beetje vannacht, dat is Admiral. Pokels, hij is vandaag Pokels. Hij is zo vandaag. Die draker is meer als een game voor mij van. Ik wil één dag mee toekomst veranderen. Dit gaan een speciale dag wees. En een gelukkige dag wees. Want dat is op zaterdag.